We volgen alle weken de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. Lisa en Björn binnen drok twaande mij het zeeleeuw een spetterspektakel. En weer een nieuwe onwinst voor Aquazoo. Zeehoen Quinn en Kiana komen helemaal uit Antwerpen. En het park is op zoek naar maritieme accessoires. Maar dit is wel een hele zwiere accessoire. Van Texel. Björn en Lisa hebben nog een lietse weken voordat ze alle dagen om 4 uur een presentatie houden zullen bij de Californische zeeleeuwen. Chico en Titus liet je haar nek al meer thuis te vielen in haar nieuwe verblijf. Ze zitten al klaar op een stien. Ja. Maar denken dan en eerst dat ze Lisa zeggen dat ze uit het wetter komen matten. Hey, heren! Chico en Titus binnen 2 Californische zeeleeuwen. Jongens! Dat soort van zeeleeuw leeft dan ook in de buurt van Noord-Amerika. Ze zitten bij Aquazoo in zwiert wetter en krijgen extra soort binnen door de visk en alle dagen eegdrippen. Nou, dan zal ik nog even zijn ogen druppelen. Haar eigen doch het beter onder wetter, omdat haar netvlies onpast is onder de brekking van het lucht in het wetter. Ze kunnen haar temperatuur regelen door de bloedvetten ieper of dichter te zetten. Chico. Zo. Goedemorgen, hoe is het? Oké, heel goed. Goed zo. Juist. Een zeeleeuw kan maximaal een kwartier onder wetter blijven. En ze kunnen in het wetter wel 40 km per uur hellen als ze zwemmen. Oké, ja, goed gedaan. Supergoed. Hey, goed gedaan, man. Goed zo, kom maar. Lisa en Björn nemen alle stappen van de presentatie terug. Plat? Dit om de routine in te krijgen. Oké. Want het is vanzelfs wel wat oors dat er aan nog 100 man publiek bij zit. Ja. Chico zat ook al vrij snel. Dat Ja, is echt, hij bleef ook gewoon wachten. Ja. Dus, we maken sprongen vooruit. Ja, echt superleuk. En ook dat hij zo gefocust is. Ja. Hij had nog wel even dat hij naar jou keek. Dat ik dacht Ja. van nou, Hij zag mij even zijn en hij aandacht. denkt, oh daar wil ik ook wat uit. Ze doen het heel goed. hè? Ja. Ja. Komt wel goed. Yes. Nou, volgende. Box. Dan leidt er een grut en zwier anker voor door. Zwier? Een blaaszwier, ja. Oké, neem jij Wouter ook mee? Het anker moet naar binnen, dus het team moet iets grutter worden. Nou, dat is een behoorlijk anker. Ja, behoorlijk anker, ja. Deze komt van Texel. Oh. Daar is een meneer Vonk, die heeft een maritieme collectie en die heeft het behoorlijk opgeruimd. En we hebben een deel van hem gekregen. Dus die zat ook nog een duikpak bij met flessen en flippers en dat soort dingen. Netten, touwen. Hey joh, pas op. Oh, dat is goed hè? Ja, lukt dat? De treienman is krekt hem in en gelukkig komt Wouter erop. De zeehoen krijgt een nieuw grut anker en het lietsanker gaat naar de schildpadden. Nou, dit is dus een anker van een eiland, maar als mensen zelf nu thuis spul hebben. Ja, van harte welkom. Superleuk. We hebben aardig wat nodig. Het thema is natuurlijk aqua, water. Maritiem, zon, zee, strand. Dus alles wat daar een beetje mee te maken heeft. Moet je denken aan touwen, boeien, netten, peddels, roeispanen, zwemvesten, oude surfplanken, zeilen. Stukken wrakhout, ja, het is van harte welkom. We hebben een groot park, dus we kunnen echt wat spul goed gebruiken. Ja, nou, dat mooie anker wat we daar net hebben neergelegd is daar natuurlijk een goed voorbeeld van. Ja, en wat moeten mensen doen als stel ze hebben een verzameling maritieme spullen? Dan mogen ze zich melden bij Aquazoo via de mail. Dat is info@aquazoofriesland.nl. Ik ben altijd zo tegenovergestelde met van wist ik wel. Jij luistert. U zat wel lekker op het bootje, zag ik net. Ik zat ontzettend te genieten van.
Dat was hartstikke leuk. Ja. En met 2 dochters erbij. Ja. Nou, wat wil je nog meer? Ik dacht, laat ze maar even lekker trappen. Ja, onder andere. Ja, ik denk laat maar een keertje lekker luieren hier. En ik heb hier ontzettend kunnen vermaken, zeg maar. Hartstikke mooi hier. Een leuke dag gehad. En met de dieren. Ik had niet verwacht dat het zo groot was. Ik had eerder verwacht dat het een klein dingetje was. Ja, ja. Want Arcus hebben ze gezien en andere diertuinen hebben ze ook al gezien. Dus nu wouden ze weer wat anders. Ja. Ze dachten het wordt aqua, dus ze dachten dolfijnen te zien. Geen dolfijnen, maar wel zeehonden en zo. Ja. Hè? Ja, je moet ook wel wat weten van Nederland. Hè? Dus onder andere Friesland. Want Nederland is niet alleen maar Amsterdam en, zo is dat. En het strand. Ja. Wouter is druk dwand om de separatie dicht te maken van 2 nieuwe zeehoenen uit Antwerpen. Hij is de enige mannelijke verzwarger en de vrouw die hem oerhellen. De ketting zit vast, dus het hek kan niet meer omhoog. Wij willen heel graag onze nieuwe zeehonden eerst in de separatie houden. Ja. Om op die manier ze meer in de gaten te kunnen houden en voordat ze in de grote plas gaan. Want ja, als ze 1 keer in die grote plas zitten, dan kun je natuurlijk, dan heb je er weinig controle meer op. En zo kunnen ze eerst een aantal dagen aan ons wennen, aan het verblijf wennen. En kunnen wij aan hun wennen. Maar goed, we moeten wel zeker weten dat het goed dicht zit. Dus jij hebt je maar even opgeofferd met de lieslaarzen. Ja, met natte sokken. Hij was vandaag als enige man aan het werk, dus we hadden eigenlijk bedacht dat hij dat dan wel mocht doen met de lieslaarzen aan. Hij moest zich even bewijzen. Ja, zo hoort dat. Ja, bedankt hè. Ja. Niet meer. De gibbons vindt het maar interessant, zijn zeehoen. Zeehoen Quinn en Kiana zitten lekker in de separatie. Aquazoo had nou in totaal 10 zeehoenen in dat grote verblijf. Meer komen er voorlopig net bij. En dan zullen Lisa en Björn ervoor. Een van de eerste zeeleeuwen spetterspektakels bij een volle tribune. Zo, een hele goede middag allemaal. We zullen even de zeeleeuwen erbij roepen. Wij doen nu eigenlijk echt een training, ook voor de mensen. We vertellen wat over de dieren, dus dat is eigenlijk al wel heel erg leuk. En uiteindelijk willen we dat iets meer uitbreiden naar een leuke presentatie. Dus dat we de mensen ook echt iets over de dieren kunnen leren. En, Als wij gaan zonnen, dan gaan we op een gegeven moment ook zweten, want dan wordt het te warm. En wat denkt u? Zou een zeeleeuw ook zweten? Of zouden ze niet zweten? Wie denkt van wel? Zweet een zeeleeuw? Ja, ik zie daar op haar vingers en naar bovenaan. Nou, vertel maar. Ruik jij naar zweet? Oké, nee. Zeeleeuwen zweten niet. Hij zal zeker niet naar zweet ruiken. We hebben zowel grote haringen als keplin en sprot. En zouden we nou ook nog voorkeur hebben? Nou, ik denk van wel. Wat denkt u? Zouden ze voorkeur hebben in de vis? Ja? Ja, nou, ik zal het even vragen. Ik heb hier een sprotje. Nee hè, dat dacht ik al. En deze. Nou, ik kan hem er zo in stoppen. Inderdaad, ze hebben voorkeur. En voornamelijk de grote vis, die vinden ze het lekkerste. we moeten met de dieren oefenen, want ja, die vinden het ook sommige dingen nog maar raar en spannend. In de natuur heeft een zeeleeuw een echte vijand. Dat is bijvoorbeeld de orka of de haai. En ze zijn in het water zijn ze heel sierlijk. Dat zou ik niet zeggen, want het is best een groot log dier. Björn liep inderdaad met een hand vis rond. En toen dacht Titus van, nou, dan hoor ik nu ineens maar bij jou. Want jij loopt met vis in je hand. Papa!
Dus hij ging inderdaad even voor zijn beurt op een steen zitten, op een van de kleintjes. Dat kan ook gebeuren, dus dan is het mijn zaak om Titus weer terug te krijgen op zijn eigen plekje. En Sjaak vervolgens weer op zijn eigen steentje te krijgen, zodat het allemaal weer op de goede plek zit. Ja, hoort er ook bij. Hey Titus, kom maar. Ja, goed gedaan. Heel goed. Kom maar, ga maar zitten. Oké. Nou, mag je je rechterhand hoog in de lucht doen. En dan mag je heel groot naar hem zwaaien. Oh, nou, hij geeft je zelfs applaus. Dat is leuk. Oké, proberen we het gewoon nog een keer. Gaan we nog een keer met z'n tweeën zwaaien. Ja, heel goed. Dus zowel voor de mensen als voor de dieren zijn er nog genoeg dingetjes waar we aan kunnen werken. Nou, en daarbij zijn we aan het einde gekomen van deze training. Nou, dan klappen we een keertje op de emmer en dan weten de dieren dat het klaar is. En dan wil ik u heel erg bedanken voor uw aandacht. Lisa beantwoordt nog een paar vragen en op de tribune zitten 3 hele grote fans. Ja, we vinden het hier zo leuk en we komen hier elk jaar bijna en dan er verandert altijd steeds iets. 1, 2, 3. Ja. Even aanpassen. Ja, en we vinden het hier ook heel erg leuk. En als we hier komen hebben we altijd heel veel lol hier. En ze wonen heel graag even op tv. Ja. Na een week sjoggen we bij de reuzenotters. En zitten de pinguïns op aaien. Sjoch snij weer naar uw dierentuin.